Maar wat is behelpen.nl nou eigenlijk? Het startpunt is natuurlijk eigenlijk dat hele fenomeen dat mantelzorg, dat is al gevraagd, steeds belangrijker wordt in de samenleving. Natuurlijk moeten we meer mantelzorg doen. Want ik merkte dat als ik maar ook wat kan aanbieden, vind ik het makkelijker om te vragen. Solidariteit, de handen in elkaar slaan. Dat het organiseren, het nabellen van iedereen om die agenda goed gevuld te krijgen, ontzettend veel energie kost. Ze zegt dus altijd avonden aan de telefoon. En mensen daarmee in staat stellen om meer voor zichzelf te zorgen. Want we staan hier te praten over een burgerinitiatief, maar het is tot stand gebracht door een aantal grote, gerenommeerde, hoog in de maatschappij gezette organisaties. En dat doet er wezenlijk toe. Helpen is een online platform voor patiënten, mantelzorgers, vrijwilligers in Nederland. En daar is de website en dat betekent applaus.